Goedenavond, dit is Zeeland Nu met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een van de bewoners van zorginstelling Tragel is sinds dinsdag vermist. Het gaat om de 40-jarige Jurgen Keizer. Jurgen heeft een verstandelijke beperking en is voor het laatst gezien bij maatschappelijk werk in Stekene. Dat is hier zo'n 10 kilometer vandaan. Stekene is genoemd, Sint-Niklaas is genoemd, maar we hebben op dit moment geen precieze locatie waar hij zich zou kunnen bevinden. Hoe bezorgd zijn jullie nou over dat Jurgen weg is? Nou, bezorgd, dus we hopen dat hij zo snel mogelijk terug is en zullen daar alles aan doen. Dus ja, we maken ons wel zorgen, vooral om zijn eigen gezondheid. Medewerkers van Tragel plaatsten vandaag voor het eerst een oproep op sociale media om naar de vermiste Jurgen uit te kijken. Het is nogal iets ook om iemand op deze manier op social media te zetten. Dat blijft ook zijn hele leven staan waarschijnlijk. Dus dat is een keuze, ja, die maak je wel overwogen. En ik wil vooral zijn privacy respecteren. Dus dat maakt denk ik dat er niet eerder de keuze is gemaakt om het te delen. Het bericht is ook door zijn netwerk zelf geplaatst. Zowel de Belgische als de Nederlandse politie is naar Jurgen op zoek. Toen Jurgen vertrok droeg hij een lichtblauwe jas, zwarte joggingsbroek en sneakers. De politie heeft inmiddels meerdere signalen gekregen dat Jurgen in de omgeving van Antwerpen is. Dat wordt samen met de Belgische politie onderzocht. De brandweer in Terneuzen had afgelopen nacht moeite om een brand in een bedrijfsverzamelgebouw te blussen. De brand brak rond middernacht uit en woedde in 2 verschillende units van het gebouw. Een speciaal blussysteem dat muren en vloeren kan doorboren en sloopwerkzaamheden waren nodig om de brandhaard te bereiken. Na 3 uur blussen was de brand onder controle. Bij een vechtpartij in het centrum van Terneuzen is vannacht een 32-jarige man gewond geraakt. Het slachtoffer viel van een muurtje een paar meter naar beneden. Voor de vechtpartij zijn 2 mannen van 19 en 22 jaar uit Terneuzen aangehouden. Het slachtoffer is met onbekende verwondingen naar het ziekenhuis gebracht. De politie doet nog onderzoek naar de aanleiding van de vechtpartij. Zonnepanelen op monumentenpanden en in beschermde stadsgezichten. Het is een beetje een pijnpunt, want echt mooi staan die blinkende zonnepanelen natuurlijk niet in een historische omgeving. Het speelt in veel Zeeuwse gemeenten. De gemeente Tholen gaat nu zonnepanelen toestaan in de historische kernen van Sint Maartensdijk en Tholenstad. De toekomst van monumenten is ook of dat je het kunt verduurzamen, het pand. En zonnepanelen horen erbij, tegelijk met isoleren. Dat het betaalbaar blijft voor mensen, dat mensen in monumentenpanden kunnen blijven wonen. Ook dat monumentenpand moet goed de toekomst in. Er zijn wel strenge voorwaarden. Nou, dat mensen een vast legpatroon moeten werken. Dat je bepaalde afstanden tot de dakrand in ogenschouw neemt. Dat je op die mooie monumenten het alleen maar bijvoorbeeld op de achterkant doet, of op de zijkanten, waar het uit het zicht is. Maar ook dat je bijvoorbeeld egaal mat zwarte panelen gebruikt en niet die glimmende panelen. De gemeente Tholen is overstag gegaan omdat eigenaren van monumentenpanden nu vaak zonder toestemming toch zonnepanelen plaatsen. Om die reden willen wij ook zo goed mogelijk meedenken met mensen om ook in een monument te kunnen verduurzamen. De plek die ze uiteindelijk uitgekozen hebben is niet echt helemaal handig. Goes is een tegelrijker, een cadeau van de lokale vrouwen van nu, vanwege hun 60-jarig jubileum. De gemeente Goes is blij met de gekregen tegel. Het is de bedoeling dat mensen erover na gaan denken, dat ze kijken waar gaat die tegel over. En dan met name natuurlijk mensen die zich nog niet eerder in het onderwerp verdiept hebben. Want als je zeg maar erin gaat verdiepen, dan schrik je eigenlijk heel erg van het effect van plastic in ons milieu. De tegel moet dus zwerfafval tegengaan, maar het is maar de vraag of dat op deze plek lukt. Dit kan natuurlijk wel een beetje voor verwarring zorgen, want er staat niets ingooien, maar het wijst naar een prullenbak. Ja, dat heb je zelf nou ook gezien. We hadden toch wel liever gezien dat hij niet met de pijl naar een vuilnisbak wijst. Maar goed, misschien kunnen we hem nog verplaatsen. De vrouwenvereniging hoopt dan ook dat de gemeente Goes de tegel verplaatst. Ja, ik kan me het helemaal voorstellen dat ze vinden dat hij nu wat ongelukkig ligt. Dat hij inderdaad beter een halve meter opzij kan worden verplaatst. Zodat hij het water inwijst. Dus ik ga ook nog kijken of we dat kunnen doen. De tegels zijn een landelijk initiatief. Ook in Terneuzen, Wemeldingen en Middelburg vind je dit soort tegels. Een frontaal systeem net zuid van onze provincie zorgde voor bewolkte condities. Toch was het weer rustig en was er af en toe een wellicht waterig zonnetje te zien. Vanavond en vannacht blijft het overwegend bewolkt en het koelt af naar zo'n 1 tot 2 graden.
Landinwaarts is er lokaal vorst aan de grond mogelijk. De wind die waait verder zwak uit de noordoostelijke richting. Morgen trekt dat frontale systeem wat vandaag zuid van ons lag wel door en zorgt vanaf het einde van de ochtend voor wat regen. Het wordt een graad of 4 met een matige noordoostenwind, waardoor het wel fris zal aanvoelen. Een lage drukgebied trekt vervolgens in de avond over, waardoor we in de avond en nacht naar dinsdag meer neerslag krijgen. Wellicht ook met wat natte sneeuw erbij. Dan de vooruitzichten. Dinsdag begint dus met regen en lokaal wat natte sneeuw. De dagen erna is het meest droog, maar wel overwegend bewolkt. De temperaturen liggen overdag rond een graad of 5 en in de nacht gaan we richting het vriespunt. Kijken we verder, dan is de kans groot dat de temperaturen ietsjes blijven zakken. Tot zover het Zeeuwse nieuws en het weer van vandaag. Ik wens u nog een heel fijne avond en heel graag tot morgen.